En daar komt het touw, maar er zit de slinger in terug het waar. En het is Velstra. Het is Velstra, dat is knap en hoe het werkt. En een prachtige techniek. De ankers die het commentaar jouwen bij Slingeraap. Dat kunnen de nieuwe koning en koninginnen op 14 juni ook verwachten. Greenslaan en Drenthe mochten jaren deze week het spitsel aanbieden voor de tour van het koningspeer terug Nederland. Mooi waar en een protte meesken. In Friesland moet het er ongeveer hetzelfde uitzien. Alleen nog dan Frieske hindes op een jouwer, ielrikje in Starem en wettertechnologie in Ljouwert. En dat alle keer in 3 uur tijd. De tijd wordt dus een van de grootste uitdagings. We zullen ervoor zorgen dat ze hier een 9 uur beginnen. En dat wij heel scherp op de tijd zullen letten. Maar ja, er zal altijd wel wat uiteren plak vinden. Maar ja, dan kunnen we dat weer opvangen in de boottocht die we hebben van Staveren naar Enkhuizen. Dus er is een beetje een buffer in het programma, mocht er ergens iets uitrennen? Altijd, ja. En het is allemaal meeskewerk. Ljouwert, Akrum, De Jouwer, Huizen en Starem krijgen de vrije hand van Den Haag en maaien voor een grutpad zelfs het programma inrichtje. Initiatieven zijn vanuit het dorp gekomen, hè, maar we hebben gezegd van nou laten we nou een paar specifieke dingen kiezen. En ik weet bijna zeker dat de koning en de koningin op hun rondreis door Nederland nergens meer Slingeraap en Masklimmen tegen zullen komen. Nou, er wordt gezien van commentaar door de gebroeders Anker, zullen ze ook nergens meer tegenkomen. Dus dit moet een onuitwisbaar indruk maken. En de ankers doch het net voor het eerst. In 1980 hielden ze het commentaar bij de besieten van de doe-nije koningin Beatrix. En dat het op 14 juni correct zo mooi waar is als doe, dan moet het wel goed komen.